Hallo allemaal. Ik wil jullie graag een verhaaltje voorlezen van een van mijn lievelingsschrijvers, Toon Tellegen. Meestal gaan zijn verhalen over de eekhoorn en de mier. Maar vandaag wil ik jullie iets voorlezen over het nijlpaard. Ik lees graag in de comments wat je ervan vond. Misschien vond je het grappig, of hoopvol, of gek, of misschien wel saai. Laat maar weten. We zijn heel benieuwd. En het nijlpaard ook. Het nijlpaard wilde niet liever dan eindelijk eens iemand beter maken. Hij had nog nooit iemand beter gemaakt, maar tot zijn verdriet mankeerde niemand iets. Mankeer je echt niets, egel? Vroeg hij. Nee, zei de egel, helemaal niets. Is er ook niet iets met je stekels? Heb je niet één stekel die pijn doet? Of heb je niet ergens een zeurend gevoel? Al is het maar een heel klein gevoel. Nee, zei de egel, terwijl hij al zijn stekels en gevoelens naging. Ze zijn allemaal gezond. Het nijlpaard vroeg vervolgens aan de olifant of hij misschien geen slurfkoorts had. Slurfverhoging is ook goed, zei hij erbij. Maar de olifant zei dat zijn slurf het heel goed maakte. De krekel had geen last van voelsprietontsteking. De karper had geen kou op zijn kieuwen. De reiger geen snavelkramp en de giraf, voor zover hij wist, nooit aanvallen van bleke steeltjes. Bleke steeltjes, zei hij. Nee, die heb ik nog nooit gehad. Ik heb helemaal nog nooit wat gemankeerd, volgens mij. De mug die het nijlpaard aan het begin van de avond tegenkwam, leed niet aan gonszucht of een rood waas voor zijn ogen. En de kameel, die op bezoek was bij de pad, niet aan branderige bulten. Terwijl de mol nooit duistere vermoedens had waar hij graag van af wilde. In de schemering ging het nijlpaard in de modder zitten, aan de oever van de rivier. Alles was grijs en somber om hem heen. Hij fronste zijn wenkbrauwen en dacht diep na. Zou ik soms aan vergeefsheid lijden? Dacht hij. Grijze vergeefsheid. Wolken joegen door de lucht. Maar wie zou mij dan beter kunnen maken? Dacht hij. Hij stond op en keek om zich heen. Er was nergens iemand te bekennen. Niemand? Dacht hij. Of zou ik mezelf soms beter moeten maken? Even aarzelde hij. Toen holde hij in volle vaart de rivier in. Het water klotste, spatte hoog op en sloeg in grote golven over de kant. Lange tijd bleef het nijlpaard onder water. De maan kwam tussen de wolken tevoorschijn en de rivier begon te glinsteren. In de verte zong de nachtegaal. Toen het nijlpaard tenslotte weer boven kwam, zag hij de maan en de sterren, overal in de reusachtige lucht. En hij voelde zich niet grijs meer. En ook niet vergeefs. Hij keek om zich heen en fluisterde. Ik heb mezelf beter gemaakt. Ik heb mezelf dus beter gemaakt. Alleen het riet kon het horen. Maar dat was genoeg.